daar iets rond? Daar. Ja, die is van mij. Een bol. Een bol. Een soort slakje. Ja, Kan je iets meer zeggen? Een beetje draad. Ja. Papa, Dit zijn, Daddy en me. je ziet de tekeningen daarvoor. Heb je dit? Loslaten en dan je hoopt dat die verder, alleen zelf verder kan. Zo verwacht ik het van mijn tekening. Ja, het moet niet jouw toelichting nodig hebben. Nee, dat lijkt mij... Ik word moe. Ik word moe van die kunstenaars die eerst verwachten dat je de gebruiksaanwijzing leest. Nee, wij zijn beeldende kunstenaars en geen theoretici of geen schrijvers. Maar het stoort je ook helemaal niet als iemand daar zijn eigen verhaal in ziet. Nee, maar dat is een uitnodiging, dat vind ik er leuk aan. En als mensen mij zeggen, dat en dat is dat zo, en dat zie ik erin en zo. Ja, dat is plezant. Hè. Tuurlijk, dat is een heel dankbaar thema, hè. Van erkenning. De vrijheid die... Een uur hebben we gezegd? Een uur? Ja, dan hebben jullie nog ruim een half uur. Ja. Ik ben toch klaar. Ik ben 5 minuten klaar.